Zo, Tony Pino, kijk eens. Dat huis in het bos. Daar staat het. We gaan even een stuk door het bos fietsen. We gaan weer een vlog maken. We zijn weer ergens uitgekomen. En dat is wel interessant. We gaan beginnen. Kijk eens. Het bos is groen geworden, want het heeft enorm veel geregend. En waar je ook kijkt, hier staan overal bosbessen. Dit wat je nu ziet, dat zijn allemaal bosbessen. Wow. Wat vinden jullie ervan? Zet het even onder de video. Ik vind dit een heel mooi bos. Het ziet er prachtig uit. Maar wat is dit? Kijk dan. Een soort luik in de grond. Een soort kelder lijkt het wel. Zie je dat? Een atoombunker kan het niet zijn. Maar het is wel interessant. Wel raar dat die stukken hier allemaal dood zijn. Zie je dat? Ook heel erg vreemd. Lijkt net als ze er wat neergedropt hebben wat niet goed is. Hier ook. Allemaal dood. Chemtrails, Amerika. Harp. Ja, kijk eens. Dit bos ziet er nog mooi uit. Het hele pad is gewoon helemaal groen. Even kijken of dat we aan de zijkant kunnen komen bij de waterzuivering. Ik denk niet dat dat gaat lukken, want dan moet je langs de politiehonden. En die staan aan die kant. Dus dan gaan we met een grote boog gaan we er even omheen. Dan moet je kijken. Het is extreem mooi. Wow. We gaan weer hard. Tony Pino's fietsvlog. Open stuk. Of is dat allemaal omgewaaid? Zou ook nog kunnen. Had het door de storm is gekomen. Ziet er wel heel verdacht uit, maar goed. Wow, kijk dan, alles is omgewaaid. Eén grote ravage. Kijk, daar heb je weer zo'n luik in het bos. Zie je dat? Daar is het luik. Enorm groot. Dus even kijken, gaan we zo dadelijk aan de rechts afslaan, aan de rechterkant. Hier is het pad. Maar moet je kijken, die bomen, hoe mega groot die zijn. Hier stond laatst die enorme zwam. En die is nou weg, die is verdwenen. Oh, gaaf. Oh, dat is er nog maar van over. Bijna niets meer. Dan kan ik jullie zo dadelijk ook laten zien waar dat licht is, daarvoor. Daar heb je een soort van kleine waterbron van de natuur. En dat is, daar staat eigenlijk altijd, het hele jaar door, staat er wel een heel klein beetje water. Kijk, hier is het. Zie je dat? Dit bedoel ik nou. Ik weet niet wat het is. Het lijkt op een soort waterbron. Als je goed kijkt, is het ook iets in beweging. Geen idee. Maar het maakt niet uit wanneer je komt. In de zomer, in de winter, in de herfst. Hier staat altijd staat hier water. Vreemd. Kijk, hier heb je een dicht bos. Even kijken. Wow, dit is extreem dicht. Kijk, dit mag ik wel. Zie je dat? Wow, gaaf. Hier kun je goed hutten bouwen. Kijk. En dan komen we in één keer op een groot open veld terecht. Wow, de zon schijnt hier. Behoorlijk fel. Kijk eens. Dit is mooi. Zie je dat? Bomen. En dit is een groot open veld. En dan hoop ik dat ik zo dadelijk het eind van het bos weer in ga rijden. Dat ik die vogels tegenkom, roodbosjes. Want iedere keer dat ik daar doorheen kom, dan vliegen ze weg. Dus ze hebben daar een vast territorium. Maar ze kennen me nog niet goed. Maar als ik daar een keer heel lang ga zitten, dan komen ze vanzelf al voor mijn camera. Maar daar heb ik nog geen tijd voor. Ik ga nou een fietsvlog maken. Even kijken hoor. Nou, we zijn er al bijna. Kijk eens, die struiken. Eikenbladeren. Bramen, dacht ik. Even kijken. Dan gaan we eens even kijken naar de eikels. Of die al rijp zijn. Die zitten hier aan de boom. Kijk. Hier is het. Zie je dat? Het valt mee. Hij wil niet scherp stellen. Moet je goed opletten.
Kijk, daar zag ik het eerste vogeltje al voorbij komen. Als hij heel langzaam het bos ingaat. Ik had eigenlijk met die andere camera moeten filmen. Die is voor dit fietswerk beter. Nee, ja, ik hoor ze wel, hoor je dat? Hier zitten heel veel vogels. Ja, die ga ik dus niet voor krijgen. Waarom niet? Omdat je met deze niet goed in kan zoomen. Kijk, als je zo'n fietsvlog maakt, dan is er wel eens kans dat je een hert live voor het beeld krijgt. Dat is mij al een paar keer gebeurd. En op het moment dat je de camera uit hebt staan, dan gebeurt het meestal. Kijk dan, wat een lang bospad. Zie je? Extreem jong. Hier heb je ook nog een bospad. En daar ook. Wacht, ik denk dat we dit pad maar eens even in gaan rijden. We gaan het verkennen. Kijk dan hoe typische aparte bomen hier staan. Wauw, dit is echt gaaf. Wow, moet je dit zien? Hier is een boom omgewaaid. Zie je dat? Wow. Dit ziet er wel gaaf uit. Moet je kijken. Wow, zie je dat? Daar is het. Extreem jong. Oh, hij is mega groot. Kijk dan. Wow, hier wordt het een stuk donkerder. Ja, deze camera is qua belichting hartstikke goed jong. Dat is echt mooi. Wow. Kijk, een oud pad wat nou dichtgegroeid is. Moeten we even bukken. Dan gaan we hier onderdoor. Wow. Als het goed is moet je hier een pad hebben aan de rechterkant zo dadelijk. Moeten we nog even iets verder doorfietsen. Wow, gaaf. Ah, ik hoor de auto's al. Als het goed is komen we hier bij een weg uit. Hier, waar ik nou op inzoom, op die plek, heb ik een keer een rookgranaat gevonden. Vervaldatum september 1944. Uit de oorlog. Een gele oranje rookfane stond erop. Dan hebben ze hier in de oorlog hebben ze dat gebruikt. En ja, als je hier gaat graven, met een metaaldetector gaat zoeken, dan vind je hier nog best wel veel spul uit de Tweede Wereldoorlog. Want hier hebben ze gezeten. Op al deze plekken waar ik nou op inzoom, hebben de Duitsers gezeten in de oorlog. En hier stonden vroeger ook heel veel bosbessen. Kijk dan die kraters daar van die bombardementen. Kijk hoor, even een padje volgen. Ja. Ik dacht dat je hier een weg had, maar zo te zien is die afgesloten. Oh, we fietsen maar wat. Kijken waar we uitkomen. Altijd spannend. Kijk, weer zo'n waterpoeltje. Kijk, alle kanten op, want het kan zijn dat hier herten zitten. Ja, die zitten sowieso wel. Maar daarvoor maak ik iets te veel lawaai nou. Die horen mij al lang aankomen. Want die zijn altijd alert, die beesten. Die letten 24 uur per dag letten die op. Zelfs in de slaap. Als ze slapen, dan zijn de oren nog gespitst altijd van die beesten. Wow. Ik vind het een best wel mooi stuk bos. Kijk, dat bedoel ik. Deze weg moesten we hebben. Die was ik al aan het zoeken. Oh, kijk eens, ze hebben de struiken bijgeknipt. Laatst kon je hier niet doorheen lopen. En nu kun je er zelfs doorheen fietsen. Als hier de bosbessen rijp zijn, dan ga ik hier toch een keer een hele dag zoeken. Dan ga ik weer bosbessen maken. Tony's kookvideo's gaan beginnen. Wow, vet jong. Kijk, hier begint het een stuk dichter te worden. Dat is altijd wel handig. Ik vind dat zo mooi, hè? Hoe dichter bos, hoe beter.
Godverdomme spinnen. Kijk. Wow. Is dit wel die weg die we moesten hebben? Als het goed is moet je hier bij een parkeerplaats uitkomen. Aha. Via doorheen banjeren. Zo. Een paar meter nog en dan zijn we bij de weg. Geef mijn GPS aan. Ah, kijk, daar is die al. Vet. Kijk. Dit is de plek waar laatst die auto is uitgebrand. Bij het bos bij Sierenberg. Daar zijn we nu uitgekomen. Daar is het. Wow. Gaaf. Kijk, het zeil ligt er nog. Wow. Kijk, het is afgezet. Als je goed kijkt is het afgezet. Zie je dat? Er staat lint. Kijk. Hier heeft de auto staan branden. Dat was volgens mij een hele dure Porsche. Een hele dure auto was dat. Wow. Kijk dan. We zijn weer op de fiets. Wat is dat, een motorrijtje? Ja, motor. Kijk, komt ie. Hoppa. We gaan de vlog weer beëindigen. Tot de volgende. Doei. Kijk eens, een hele oude... Wow, oude auto. Kijk dan. Bergenbos. Even het hekketje open doen. Oh, kijk dan. Je mag er niet komen. Maar ze hebben het zo gemaakt dat je geen andere keuze hebt om hier te komen. Gaaf jong. Kijk eens. Hier heeft de auto staan branden. En waarom ditzelfde nu nog steeds ligt, geen idee. Misschien dat ze nog sporenonderzoek doen naar beneden. Gaaf jong. Wat staat hier trouwens op? Brandweer? Ja, brandweerlint. Gaaf jong. Kijk eens. Het bos ziet er mooi uit. Pa. De wielrennetjes. Ja, ze moeten nog een heel eind. Minstens 12 kilometer nog.